Klaar voor de start? We hebben het vandaag hier over 21st Century Skills. Wat zijn dat? Ja, wat zijn dat? Het zijn eigenlijk een verzameling van vaardigheden waarvan we denken dat in de nieuwe economie, zeg maar, dat de burgers van die economie dat nodig hebben. En dan heb je het over dingen als mediawijsheid, leren samenwerken, kritisch denken, dat soort zaken. Het onderwijs is erg gericht op leerlingen leren het juiste antwoord te geven, terwijl je ze misschien moet leren de juiste vraag te stellen. Het belangrijkste onderwerp van deze dag was dat ICT-onderwijs in de 21ste eeuw. Hoe gaan we dat krijgen? Is daar al een idee over? Er zijn heel veel ideeën, ook heel veel middelen. Alleen nu heb je het geval dat heel veel materialen niet aanwezig zijn. Dus nu ga je kijken van hoe kunnen de vaardigheden die nodig zijn voor deze nieuwe maatschappij, hoe kunnen we daar vormgeven met de middelen die we hebben. De ontwikkelingen met ICT die gaan razendsnel. Worst het bijhoren, dan mag je nou op school, op basisschool al de zien. En mag je bij nou al de mij in aanraking brengen. Je hebt scholen die helemaal ingericht zijn met iPads. Er zijn scholen die helemaal niks hebben, behalve digiborden. Er is een heel verschil in gebruik en de middelen in het onderwijs zelf. Er zijn ook heel veel kinderen die het heel prettig vinden om wij spreken gewoon heel tactiel bezig te zijn. Dus met dingen gewoon fysiek bezig te maken. En dat zie je bij kleuters al. Kleuters moeten gewoon, die ontwikkeling moeten aan de slag zijn met hun handen. En dat gaat met een iPad, kan het niet vervangen. En op die manier moet je steeds afwegen van ja, wanneer is de inzet van een iPad wel leidt tot het gewenste resultaat. De politiek die had natuurlijk inhoudelijk met onderwijs net vol te doen. Wij kunnen faciliterend bezig wezen. Daar hebben we soms ook wel eens een potje voor. En op die manier is ook in Broeksterwaarde steeds maar een 3D-printer deel zetten. Dat is vanuit zo'n leermiddelen projectje dat dien. Wij vinden het gewoon heel belangrijk dat u saboteert mogelijk al mij dan worden in het hele proces. Want die kan er toch uit. Hoe jij er als erbij bent, dat je de zien van wat gevaren zit erom, wat voor valkuilen zitten erom. Want ook dat zit er natuurlijk bij, dat is juist met internet. Nou, dat is met de hele ICT gebeuren. Dus ik kies die man daar een beetje verhoeden. Dus het had meerdere kanten. Nou, op school is het natuurlijk dé plek om ook sociale ontmoetingen te hebben, samen bezig zijn met iets. Maar ook kinderen bewust maken van het feit dat digitale media niet het summum is. Je moet het wel leren gebruiken, maar je moet ook de andere kant zien. Dat het kan leiden tot dat je alleen maar bezig bent met jezelf of alleen maar bezig bent met jouw ding. En dat is wel iets waar kinderen heel bewust mee om moeten leren gaan, maar ook vanuit school, dat je heel bewust mee omgaat. We gaan op zoek naar de juiste toepassing voor het juiste middel. En dat kan soms een boek zijn, soms iets in print. Kan samenwerkende opdrachten zijn. Kan dat we met z'n allen naar buiten gaan en daar iets leren. En het kan zijn dat we iets met internet doen, ongetwijfeld. Maar ik verwacht heel erg de mix.